Goejoen, het is maandag 19 januari. Dit is Bient, maar Joen aan tafel. Harold Wenning, op Blue Monday had hij het tiental mensen via zijn telefoon uit de put helpen. Hans Groeneweg die ziek het voor het Verzetsmuseum verhalen van honger-evacuees. En reed er iets te Thijs Joenen, maar voor haar het zeker net een depressie, want zij was juist een Nederlands kampioen sprint. Maar ook Oenema heeft het moeilijk in de laatste meters. Ze wordt Nederlands kampioen. Maar, dat deed pijn. En 1:18:88 voor Oenema. Ja. Eerste keer dat die beelden just? Ja, ik hier deze toen meter aan het showen. Ik wist dat hij heel veel pini ging en dat het er net zo goed iets zegt. Ik dacht, nou, het zal wel goed wezen. Ik zeg hem net wel een keer. Ik zag een glimlach, die hele Blue Monday verhaal van die. Hoe bist dat van de man die bed staat? Een beetje stief, nog wel van het weekend, maar nee, wel echt heel erg blij nog steeds. Ja, een boppenslag voor die. De eerste keer Nederlands kampioen. Maar een heel verhaal erachter en dat ze het aansnoer hebben. Ja? Ja, en we zullen ook op reis deze week met Emiel van de Hoenekop. Dan gaan we naar een optreden in Portugal. Dat doen we maar de auto. Nou, maar eerst, ja, hoe wie het eigenlijk met jou? Hoe wie jou daar? Je ziet het jou wel lekker in je vel. Maar dat skieren waven van een mooie kon helemaal niet zien. Misschien net zo volle nacht om naar het werk te gaan. Of gewoon heel een dal geen nacht om de deur te gaan. Nou, dat is net zo nuver, want het is het Blue Monday. De meest deprimerende dag van het jaar. Ministers van Buitenlandse Zaken over de aanpak van terreur. Het is de eerste vergadering sinds de aanslagen in Parijs. Ja, hoe deprimerend kan het wezen. Mooi vond zijn de beelden. Harold Wenning, jij bent psychiatrisch verpleegkundige van de GGZ. En jou, Jeroen, de hele dag om mijn telefoon werd al je berichten op Kommekoen van mensen die depressief zijn. Maar eerst even hoe dat Blue Monday, wat houdt het eigenlijk in? Ja, er is in 2005 een psycholoog geweest in Engeland. Die heeft onderzoek gedaan naar wat is nou eigenlijk de meest depressieve dag van het jaar, zeg maar. En hij concludeerde dat de derde maandag van het jaar, dan lijden de meeste mensen aan een depressie. Ja. Dat was de conclusie van zijn onderzoek. Tegelijkertijd, ja, dat was in 2005, zijn er geen andere wetenschappers die zich daarover gebogen hebben. Dus of Blue Monday echt bestaat, ik weet het niet. Maar volgens deze Engelse psycholoog is dat de derde maandag van januari. Nou, of je nog besteedt of net. Kami Joet wat in de buurt, Groeneweg? Ja, voor mij wel. Ja? Ik had wat een slechte start, maar hij eindigde goed. Vertel eens, wat gebeurde er? Ja, ik moest met de auto weg en eerst de ramen helemaal schoon en dan wil dat niet. En dan sta je 2 keer nog stil bij het stoplicht voordat je echt zicht hebt op de wereld buiten je. Dus dat vind ik altijd een nabegin. Het zijn betere dagen om te beginnen. Ja. Thijsje, doe. Nee, nog steeds net. Nee, dat is steeds niet eens. Het is intussen ik alweer helemaal opkleden. Dat is de auto hierin en dat is niet mooi. Ja, nou, maar even naar de telefoon wat je hebt bij je. Ja, zeker, want GGZ kwam maar een idee. Laten we toch eens wat van, maar de Blue Monday. Precies, ja. Appen. Mooi, dus hier die je helpt, Janke. Wat heb je al hier die in het eigenlijk? Ja, het was een initiatief van de afdeling Denk van GGZ Friesland. En die willen toch ook een beetje het stigma van het vragen van hulp voor psychische klachten voor het voetlicht brengen en kijk, wat kunnen we daaraan doen. En dat betekent dat ik vandaag inderdaad appjes heb gekregen van mensen. Dat was kenbaar gemaakt via Twitter, via de pers. Als je vragen hebt over geestelijke gezondheidszorg, stuur een appje. En dan geeft Harold antwoord. Nou, dat hebben we vandaag gedaan. We hebben ongeveer 20 apps gekregen vandaag. Dus het liep niet storm, maar het liep geleidelijk door. En het waren vragen van hele diverse aard eigenlijk over hoe zit het precies met de vergoeding als ik hulp wil hebben voor mijn psychische klachten. En wat zei je dan? Ja, sorry, dat ben ik nog even net voor. Nee, natuurlijk. Daar geef ik ook antwoord op. Want de overheid bepaalt voor een belangrijk deel hoe de vergoeding is. Ja. En eerlijk gezegd, dat wisselt ook nog wel eens. Dus ja, daar kun je depressief van worden, zei je. Ja, precies. Daar kun je depressief van worden. En tegelijkertijd komen we dan inderdaad wel bij een belangrijke vraag. Een depressie is wat anders dan Blue Monday, denk ik. Hè? Okay. Een missendag hebben we allemaal wel eens. En het kan ook op die derde maandag van januari zijn. En een depressie is echt wat anders. En daar moet je ook echt hulp voor vragen. En naar de huisarts gaan. Een van de mensen die vandaag appte was denk ik ook wel zo zorgelijk. Hè, dat ik dacht van dat is ook wel zo'n serieuze hulpvraag. Dat moeten we niet via de app gaan doen. Okay. Wat stuurde die dan? Of hij of zij? Ja, nou hij stuurde dat hij toch een langere tijd somber was.
En moeilijk vond om hulp te vragen voor zijn klachten. En toch moeite had om die drempel te zetten. En dat is wat we vaak zien. Dat mensen het moeilijk vinden om hulp te vragen voor psychische klachten. Ja. En ik heb geprobeerd die meneer daar een beetje over die drempel heen te helpen. En dat is wat we ook proberen met deze actie. Niet iedereen moet onmiddellijk naar de psycholoog of naar de psychiater. Maar soms is het wel goed om te praten over wat je dwars zit om te voorkomen dat het erger wordt. Nou, we hebben er even 3 uitgepikt van de vragen die je kreeg. En dan kunnen we de eerste even Sjen. Die komt ook in beeld. Ja, ik heb echt gelezen van Blue Monday. Wat helpt? Nou, dit is voor vandaag een tip. Ja. Wat heb je skreun? Nou ja, ik denk dat het belangrijk is om te kijken, om je ook te omringen met mensen die positief zijn. Als je omringt door allemaal Thijsje Oendema's, dan heb je een goede dag en misschien zelfs nog wel langer. En, dus ik heb deze persoon ook geadviseerd van ga op zoek naar positieve mensen, zoek contact en geef eens iemand een compliment. Thijsje, van harte gefeliciteerd. Nou, dat kan nog via Twitter, denk ik. En je ziet wat er gebeurt. Thijsje begint te lachen. Hè? Dus dat geeft mij ook weer een goed gevoel. En dan begin ik ook weer te lachen. Want positiviteit en negativiteit is toch ook wel in bepaalde mate besmettelijk. Dus als je omringt met positieve mensen, is de kans groot dat je zelf ook wat positiever gaat worden. Nou, naar de volgende. We hebben nog één. Oké. Ja, ik zit midden in mijn tentamenweekend en ik heb echt les van stress. Nou, ik zeg naar me zitten. Tips. Wat tips? Nou ja, dit is eigenlijk ook een hele normale situatie. En ik denk dat we allemaal wel tentamens hebben gemaakt en tentamenweken hebben gehad. En dat is heel normaal dat je dan stress ervaart. Dus het is vaak ook normaliseren. En dat was in dit geval ook zo. Normaliseren. Het is heel normaal dat je stress hebt. Zelfs, het is ook goed dat je stress hebt. Want dat geeft wat meer adrenaline. Je kan je vaak wat beter focussen. Je bent alerter. Dus het is ook goed dat je stress hebt. Dus dat heb ik ook kenbaar gemaakt. Benut het. Benut het, zeker. En tegelijkertijd moet er niet te veel zijn, niet te veel stress en niet te lang duren. En dan wordt het weer ongezond natuurlijk. Dus het is in zo'n tentamenperiode ook belangrijk dat je af en toe eens even gaat sporten of hardlopen of even gaat appen. Ja, nou, dat wist ik tentamens, hè? Ja, ik heb Thomas in. Thomas in. Nou, gewoon lekker stress. Heel goed. En sporten, dat zit er goed. Dat moet ik dus precies. Die combinatie is goed. Ja. Zullen we even naar de volgende zin, de laatste die we kregen? Of die jou kregen? Ja. Ja, net lekker in mijn vel, maar ik nog naar een psychiater. Nou, ik krijg al een man die te langer problemen hier is. Precies. Nou ja, dat hangt er dus wel een beetje vanaf. In dit geval heb ik deze meneer geadviseerd om niet onmiddellijk naar de psychiater te gaan. Het is ook hiervoor geldt weer normaliseren. Niet lekker in je vel zitten is wat anders dan onmiddellijk hulp vragen bij een psychiater. Het is goed om te kijken waardoor komt het nou en is dat, wat zijn de oorzaken ervan. En soms is dat helemaal niet zo ingewikkeld en is het goed om daar in eerste instantie naar te kijken. Dus dat is de eerste stap. Had ik jou zo zeg, jou hebben zelf daar geen probleem mee, want je stralen aan alle kanten. Ja, precies. Ja. Ik denk de perfecte man met de telefoon dus. Nou, dankjewel. Ja, want ik hoorde net van mijn buurman een sombere dag, maar toen ik hier vanmiddag heen fietste, de mist die trok weg, tegelijkertijd met Thijs waarschijnlijk. Ja. De hemel trok open en de zon die brak bijna nog door. Nou, dus prachtig. Bedankt in ieder geval voor je verhaal. Mensen kunnen nou nog wel even vragen stellen, maar dan is het klaar, hè? Ja, precies. Het is een manier om aandacht te vragen, ook voor geestelijke gezondheidszorg en een beetje het stigma weghalen van de GGZ en gewoon hulp vragen als het nodig is. Nou, er is een man naast jou die vraagt ook om help. Ja. En vooral doet hij een oproep hier aan. Hans Groeneweg van het Verzetsmuseum. We zullen het hebben over een heel skoftien eigenlijk al. Zondag Jelien. Ja. Toen gaan we hier, kun je haar net vaststellen dat we zo min eten dat mensen in de hongerwinter naar Friesland brachten. En jij bent op zoek naar die verhaal. Ja. En dat vond ik eigenlijk wel nu weer. Want ik denk, je weet eigenlijk alles al. En die verhaal nog net? Ja, ik verbaas me daar soms zelf ook wel eens over. Dan denk ik, we weten al heel veel. Maar als je toch op zoek gaat naar de detailverhalen, dan merk je toch dat je soms wat aan de oppervlakte bent gebleven. Of dat je een bepaald deel van de verhalen wel kent, maar een ander deel niet. Dus we kennen wel veel verhalen van de kinderen die zijn gegaan. Maar we kennen eigenlijk weinig verhalen van de mensen die ze hebben opgevangen. Dus de BNC's, maar die nou nog libje. Ja, hoe was het nou om zo'n vreemd kindje in je huis te krijgen? Als in één keer een broer en een zus. Ja, en hoe deed je dat dan? En hoe ging dat dan? En waar sliep zo'n kind? En hoe ging je daarmee om? En we hebben ook wel gemerkt dat in de brieven van de kinderen die zijn gegaan, dat er veel wordt geschreven over een blijvende band. Die is ontstaan met de provincie, maar vooral met de mensen waar ze zijn geweest. Nou, hoe heeft zich dat ontwikkeld? En heeft dat nog lang geduurd? Is dat nog steeds zo? Dus we zijn ook echt wel op zoek naar die tegenhanger. Dus de tentoonstelling heet Bij de Boeren.
Dat is althans de tentoonstelling die In Amsterdam, in hè? Amsterdam, hè, daar heet hij naar de boeren. Maar wij zoeken eigenlijk een beetje naar het woord bij. Hoe Bij was de het boeren. eigenlijk bij de boeren? Het is nog niet de officiële titel, moet ik zeggen, maar we zitten wel die kant op te kijken om te zien van, nou, kun je nog wat boven tafel krijgen om ook dat verhaal nog een beetje extra in de aandacht te Ja. zetten. En wat altijd een goed werkt, het is dan een voorbeeldverhaal. Het verhaal van Jan en Annie. Ja. Kun je even heel kort introduceren wat correct dat verhaal is? Ja, het is een verhaal van twee mensen die elkaar dus als hongerkind en als kind in een opvanggezin elkaar ontmoeten. In Friesland. In Oranjewoud in Friesland. Jan komt uit hongerend Amsterdam en het meisje woont op dat moment bij haar moeder en krijgt zo'n vreemd broertje. Nou, en de beelden zijn echt heel Ja, mooi. zonder letter komen ze weer bij elkaar. Ja, Dat zeker. kunnen we nog eens zien. Hoe meer de oorlog vorderde en we naar het einde van 1944 gingen, werd de honger steeds erger. Alle middelen greep je aan om aan eten te komen. De bakker had geen brood, de groenteman had niks, niemand had er wat. Zo slecht was dat. Als er nog wat te eten was op een of andere manier, dan mocht je 's avonds de pan uitschrapen, helemaal schoonmaken. Dat er geen krummel meer in zat. En dan kom je daar en dan krijg je alles, yoghurt, melk en rijstepap geloof ik. En noem maar aan, nou, alles was er. Ik ben heel vitaal nog. Ik markeer niets. Ik gebruik geen medicijnen, geen één. En dan zeg ik, dankzij hun. Want ik heb op die leeftijd de voedingen en de mineralen en de vitamines gehad die je nodig had. Ik heb ze nooit vergeten. Ik heb ze altijd bezocht, altijd gesteund waar ik kon steunen. Die mensen vergeet je niet. Ja hoor, zie je wel, het is er. Ga maar door. Geweldig. Dat ik in de Simon. Oh. Ja, prachtig, hè? Dat, ja. Geweldig vind ik dat, zeg. Ja, ik ook, joh. Oh, ik heb er zo naartoe geleefd. De week duurde me veel te lang. Oh, ja, echt. Ik denk, schiet er nog Ja, niet mij op. ook. Ja, heerlijk, zeg. Zo, hé. Oh, schitterend, hé. Ja. Ja, prachtig. Jan en Annie. Jan en Annie. Is dit nog heel herkenbaar? Die waren me boven tussen een broer en een zus, want uiteindelijk viel dat denk ik wel zo. Ja, dit is wel herkenbaar. Het is natuurlijk niet zo dat het bij iedereen zo was. Je leest ook wel in brieven dat er geen contact meer is geweest. Dus dan is het toch wat minder bevallen, denk ik. Hè? Maar ik Dat kan zal me zo zijn. voorstellen, als je zelf net een soort eten hebt en er komt in één keer een band en die maakt, nou, dan krijg je 2 jerpels en het wordt nog maar één. Ja. Spelen dat ook? Ja, deze jongen was gewoon kwaad als er in het gezin werd gezegd, nou eten we nou alweer pap. Ja, hè? Dan werd hij helemaal kwaad. Gewoon, ja, omdat je komt uit een situatie waar gewoon niets is. En dan kom je eigenlijk in zo'n land van weelde en rijkdom terecht. Natuurlijk was het in Friesland ook niet altijd even goed. Maar vergeleken bij de Randstad, nou, was het natuurlijk het land van melk en honing. Ja, dus dat weer eigenlijk, ja, dat weer dus prachtig Friesland. Ja. Je eigenlijk heel vaak dat de ouders dan nog uit de mem neemt worden. Ja. Maar die ouders binnen dus niet meer. Nee, Veelal veelal niet. Veelal net, nee. Dus dan zie je nou naar een lijn in die tentoonstelling. Wat is het gevoel eigenlijk, ja, dat de mensen die naar die tentoonstelling komen, wat met die derde houden? Wat voor gevoel? Nou, we hopen dat mensen zien de hulpvaardigheid die er in een hele moeilijke tijd is geweest. Hè. Stel je voor, je land is in oorlog en er wordt aan je gevraagd om een onbekend kind op te nemen in een hele moeilijke situatie waarin je het zelf ook niet al te best hebt. Dat vind ik toch wel heel knap dat gebeurde. In Friesland gebeurde er heel veel. Er kwamen enorm veel evacuees uit de Betuwe, uit Limburg met duizenden tegelijk. En dan komen er ook nog eens een keer zo ongeveer 10.000 van die hongerige kinderen alleen al naar Friesland. Hè. 40.000 naar het noorden toe. Dat zijn aantallen. Dus als je dat besef hebt, denk van hé, dat gebeurde ook tijdens die oorlog. Dat zou ik wel heel mooi vinden. Dat er echt wat goeds gebeurde. Ja, dat mensen gewoon nog de hartelijkheid hadden en toch iets wilden doen voor een ander. Iets kunnen betekenen voor een ander, medemenselijkheid. Nou, dat is toch wat je zoekt als je het hebt over oorlog, denk ik. Die Zullen we het gevallen. een keer? Loopt het even op? Het klinkt nu wel heel interessant. Het is natuurlijk, ja...
Het is zo ver van die bedshow. Wij hebben altijd niet. Ja. En dat het dan in Santiet, dat het dan helemaal niet weer. Dat het in Friesland nog wel weer. Maar ja, dat is zoveel ben dan je bent kwam. Ja, dat is, ja. Ja. En het is klinkvier van de bed, maar het is natuurlijk dichtbij, maar die opvang van asielziekers. Ja. Jongen, het is we mensen maar de verhaal heen keren. Ja, ze kunnen zich melden bij ons bij het Verzetsmuseum. We werken samen met het Verzetsmuseum Amsterdam en ook met collega's van het Historisch Museum in Den Haag. Daar gaat de tentoonstelling ook naartoe. Maar de mensen voor Friesland kunnen zich bij ons melden met hun verhalen. Wij gaan kijken wat we dan met hun verhalen kunnen doen. We gaan ze in ieder geval allemaal bewaren. En we hopen dat ze voor een deel terechtkomen in die tentoonstelling. Dat zou mooi zijn. Dat volgen we verkeerd. Bedankt in ieder geval voor de oproep. Ja, we zullen nou op reis naar Portugal. En dat doen we met Emiel van de Hoenekop. Verleden hier kregen de jongen de vraag of hij optreden woe in Portugal in een kroeg van een Fries daar. Nou, in de auto van zijn dream begon hij 2 weken lang onder 2400 kilometer lange reis. Ik in die auto zien maat en zwerge leeuwen en uw verslagjouwer Eduard Rekker die dit jongensavontuur verslaat. Ik woon in jong, als ik mijn ster eruit had. Ja, je mag net zonder jaar naar Portugal. Oh, dat is een beetje. Die 98 of zo, nou, vaak op stap in Greens en zo. En dan zit ik altijd vaak in de taxi van die Mercedes E-klasse. En toen dacht ik van, wat je doet maar, boeken. Als nou een belastingvrij bent, dan best van mij. Maar ja, als die regelgeving verhoren. Dus toen dacht ik van, ja, ik kan nou ook net langer meer watje. De rutenwissers sproeien, die doet het ook niet. Zit er wel vloeiend aan je? Ja, ik krijg helemaal vol donderen. Zit er een extra krapje in ergens? Ja. Zeker. Die. Oh! Zo. Perfect. Wat zie je? Nou, zeker nou olie. Nou meneer, deze auto kan wel naar Portugal. Mooi. Ja. Helemaal goed. En als ik weer omkom, dan zou ik nog verkeerd ik hem al hebben. Want ja, in principe ik geef het niet wat er neemt, maar de belasting is maar. Ik mag graag een Mercedes rijden, maar ik me krijg wat, zo riek ben ik nooit meer net. Dus alleen voor deze tour had een speciale mooie Mercedes. Het zijn wel mooie auto's inderdaad. Dat riet als de brandweer. We zijn al bijna bij Parijs, dus dat gaat best. Ja, bijna al, jong. Ja, het begon alweer met een aanvraag voor een boekje. En ik hier, verleden hier 2014, nou ook nog een week op vakantie, jongen. Ik ben altijd druk geweest. En toen dacht ik van, dan doe ik gewoon. En dan plak ik een week op vakantie of vijf, dus dan ben ik er nu. Ja, €83 voor sliepen en parkeren. Ja, ik ben al even op internet. All the stairs. Het roept je naar een heel prettig skinmaakmiddel in ieder geval. Nou, ze krijgen gewoon een beetje een skiën. Lees ik hier mooi te sliepen. Normaal mensen maken foto's bij de Eiffeltoren. Wie begint hier al? Pedro had gewoon zelf echt heel wat initiatief genomen. Dat vind ik wel komisch om te zien. Ik dacht van ja, nee hak. En ja, ik krijgen. Dus hij had het gewoon bezocht. En hij had daar in mazzel gewoon dat ik gewoon ons iets staan weer. Dus dat toch een tafel ontstaat er toch iets leuks. Nou, zit er als een hoed. Sorry, toerist, sorry. Bijna lekker mooi als de aarde houden. Hé, we zien jullie op, hè, mooi titten. The song called Skiën is moeilijk. It means saying goodbye is very hard. Skiën is moeilijk, maar ik wil weer in besluit. En mijn hart wilder en al, maar ik neem het besluit bij mijn verstand. Skiën is moeilijk, maar dit is hoe het gaat. Dit wordt die laatste rit. Thank you very much. Ja, ik ben benieuwd wat ze morgen weer bij de poort hebben zullen, die man van de Hoenekop. Nou, deze aflevering is weer om te zien op je Facebookpagina.
En onder de likers van die pagina jouwen we deze week dit petsy. En dit is de cd-box van de Hoenekop wordt. Ja, verleden week kon je ook kaartjes winnen voor het theaterstuk Brekber. De winnaars daarvan binnen Ellie Runia en Marloes Lup. Nou, ook wens ik er mooi. Ja, nou, over Thijsje Oenema, want zij pakte dit weekend voor het eerst in haar carrière de nationale sprinttitel. En met de titel sluit ze een hele minne periode aan, want Rom en Ierlien zeiden ze dat ze een agressieve vorm van kanker hier. Laatste rit. Oenema heeft vleugels. Ze wordt Nederlands kampioen. Thijsje Oenema, Hein Otterspeer, de nieuwe Nederlands kampioen sprint. Ja, Thijsje. Ja, prachtig. Lokwezenke nog maar, hè, nog een keer. Maar wat voor gevoel stapt het eigenlijk vreed voordat al je begon de baan op? Nou, ja, het was de eerste keer we trainen even op Grains en ik moest er even wennen op het ijs. En ja, iedereen wist dat dit toernooi weer moest presteren. En iedereen stond ik op scherp. En dan is het wel een soort van spanning, maar ik wil weer een fijne spanning. Want eigenlijk eindelijk wie het toernooi werd hem ging. We hebben de hele sim voor je getraind en mocht het eindelijk gebeuren. En dan, dat werd wel weer mooi. Nou, wist je grimietig? Nou ja, ik wil er echt zin in. Ik dacht, nou, ik wil wel even, ik wie er klaar voor om probeer die hut te schaatsen. Ja, want wie dat nog net slagen? Een halve tijd? Nou, ik wie wat wisselvallig in het voorseizoen en ik hier wel een paar goede wedstrijden en een paar mindere wedstrijden. En ja, het wie nog net echt stabiel en sommige 400 meter doen best wel goed. Nou ja, dan hier ik weer een paar tussen dat ik denk, nou, waar ik ben helemaal bezig ben. Maar ja, dat wist ik wel dat het toen net echt, het ging er dan net helemaal om en het ging er nou wel om. Dus ja, dan is het weer oorzaak. Ja, dat is heerlijk is dat dan toch? Als het dan destijds en het slaagt. Ja, dan is het leuk, ja. Ja, als het, Nou ja, maar dat is het ding van elke keer, maar dat maakt wel kinderen. Ja, nee, dat is ik zo. Als dan merk je gewoon, als je de eerste 400 meter, dat ze hem zo lekker rakkers. Dat je had dan ik al zo volle vertrouwen voor die 1000 meter. En dan, dan wist dat als het goed bezig bent. En dan riet het een stuk makkelijker. Ja. Nou, dat is bejubeld in alle kranten. En in alle kranten gaat het dan vervolgens ook hoe het verhaal werd, de introductie al hoe in. Daar is natuurlijk een rotperiode gewoon. Heeft dat nou, keer je dat maar zo'n wedstrijd van je afzetten? Ja, dat klinkt wat raar, maar... Nou, dat gaat net maar in je wedstrijd. Dat is een hele periode waar je dan helemaal bezig bent om met de auto te sluiten en dan weer verder te gaan. En daar ben je voor me bezig, maar onbewust dan merk je dat het nog net altijd even fut is. En ik merkte de oude maanden dat het steeds beter ging. En ik denk, ik kom weer, ik ben er echt weer, dat ik weer gewoon een beetje mijn oude niveau van de voorie en dat ik weer vrij uit kon schaatsen. Ja, want in 2003 werd er dus bij kanker, of goedkanker, werd er geconstateerd op die hoorn. Ja. Voor de mensen die het net kregen weten hoe het gaat, wat gebeurt er dan mee? Nou ja, ik hier een moedervlek bij en ik moet naar de huisarts staan. Ik zei, ik heb een moedervlek, wat zullen we ermee doen? Het slaat zelf ook voor de kop als die in april fut ligt. Ik zei, ik heb wel een Olympisch seizoen, dat is belangrijk. Ja. En weet je wat, we hebben hem wel fut en dan wist er sowieso dan ik de van nou. Nou, zei voor de zekerheid mijn fut hellen en ik kwam er weer om voor iets oors. Toen zei we werden uitslagen en het is dus helemaal verkeerd. En dus dan moesten daar daarna naar de dermatoloog en daarna naar de chirurg daar om nog meer fut te laten hellen en dat te controleren. Nou, en dan krijgen we wachten op uitslagen en uiteindelijk wie dat daarna wat er nog extra fut weer hellen wie goed. Dus dan is dat een stukje wel weer fijn. Alleen dan is het wel weer even een klap die je krijgt. Ja, daar schrik je van. Want ik lees ook al dat toch, dus dat is de hond vies worden zoest. Misschien was dat nog wel, dat kind natuurlijk altijd. Nou ja, dat is natuurlijk best jong en hij heeft een soort van een gevoel van onsterfelijkheid. Natuurlijk wist wel, als het heel erg normaal nadenkt, dat het natuurlijk wel een keer eindig is. Alleen nog, dat is altijd een beetje vier van die fut. En nou raakt hij het helemaal zelf. En nou denkt ze, het lichaam kent niet dus een soort van in de steek litten. En dat is net vanuit. Alleen dat gebeurt dan wel even. Dat het lichaam gewoon zijn eigen gang niet. En dat het, als er wel in april maar eens wachten, dat het misschien wel helemaal fataal is. En is dat dan dat denken over wat er gebeuren kan hier? Het hij dat dan verhinderen om zo'n prestaties nodig te zetten? Nou ja, het is alle keer wel een soort van, de wust eventjes, even weer omslaan. Mentaal ik. En dat is wel, dat het wel even, ik wil weer even tijd nodig gaan om het alle keer een plak te kennen gaan. Dan denk je er ook als het tussen de 400 en de 1000, dus dan denk je dan,
hey, ik heb iets gewonnen, ik ben sterker of zo. Nee. Is dat er net? Nee, ik kijk net spotty tussen terug. Nee, het is meer... Oké, nou, 1000 meter. Wat moet ik dan doen? Ja, oké, dit. Ik ben heel erg bezig. Ik ben dit weekend heel erg bezig met elke rit apart zijn. Goed benaderen. En net maar van... ik ben weer waarom helemaal net. Nee, dat is nou echt wel lekker. Nou is dit West. Ja. Het hele verhaal is dan achter die litten. En dan ben je gewoon... De reed er iets die gewoon echt geweldig goed sprinten in. Ja, ik ben gewoon weer wat ik dat hiervoor dit al gebeurde. Dan ried ik een hele goede sprinttoernooien en goede 400 meters. En eindelijk hier ik weer een beetje het gevoel van toen. Dat ik mijn schaatsen de wilkel oplezen wat ze moesten doen. Ja. En net dat het mij een beetje gebeurde. Nee. En ze zijn nog lang net van jou, want dan is van alles, hè? WK sprint, WK afstand. En WK afstand in Heerenveen. Nou, daar heb ik heel veel zin in. En dat is het kind van Tialf. Ja. En dat is, ik heb Trajeveline maar rijden bij het WK. Dat is een mooie wedstrijd besteden er bijna net. Alleen nog, en het WK sprint. Dus dat is heel mooi. Nou, we zitten dit is een man die stelt voor de klap aan. Dus we zullen die weer volgen. En neem die glimlach mooi. Hè? Ja. Net de volle glimlach, want de raad is er. Maar goed. Succes. Dankjewel. Met alles. Heer en ik bedankt voor de komst naar de studio en voor je verhaal. Ja, dit is Bient van Joen, Monsitjer-officier van Justitie Oebele Brouwer. Dat is de man die wij onder oren kennen van de zaak Vaatstra. En hij krijgt een van de hoogste posities in de streets in de zwieren criminelen en terroristen. Dat is een hele belangrijke baan dus. Voor een hele mooie Joen verder.